provincies Friesland en Greensland hebben een sterke voorkeur voor een tracé eestelijk van het eiland Schiermonnikoog. Maar de minister had oren plan. Een kabel onder het eiland Schiermonnikoog terug had nevens de minister voordelen. Dat is het tracé wat uit alle onderzoeken komt als dit is in de tijd, in wat we kunnen doen ook om negatieve effecten een beetje te dempen, zeg maar. Is dit het alternatief, het tracé wat het beste uit de onderzoeken komt. Burgemeester van Gent van Schiermonnikoog had grutte bezwieren in de zwieren stroomkabel dwars door haar eiland en dwars door het UNESCO-werelderfgoed. Wij zijn er natuurlijk totaal niet blij mee, dat zult u begrijpen. Want wij maken ons natuurlijk wel zorgen hoe dit gaat gebeuren. Er gebeurt heel veel in het Waddengebied. Het UNESCO-werelderfgoed, Natura 2000, gasboringen. Nu weer de aanlanding van de kabels via Schiermonnikoog. Ja, dat zijn natuurlijk wel zaken waar wij niet blij van worden. En waar wij nauwkeurig gaan kijken, als het gebeurt, hoe dat dan gecompenseerd wordt. En hoe de natuur daar beter van wordt in plaats van slechter. De zee onder Schiermonnikoog is nu nog een van de rijstigste en best bewaarde stukjes Waadzee. Maar bijzondere vogels, lik als de lepelbek. Had het 3 keer toch een kabel onlissen wil, dan moet er praat worden over compensatie. Ja, altijd aan troogjet. En we blijven het standpunt. Het liefst nog het eerste time, een tunnelvariant. Maar altijd aan troogjet, ja, dan vinden we dat we volgens mooi participeren moeten. Dus de regio die moet mij profiteren van dat grootschalige windmolenpark op de Noordzee. Ja, daar zullen we de lobby ook op inzetten. Wij vinden dat om een staakstelling te voldoen, ja, altijd aan troogjet, dan moeten wij ook een onderdeel van die wind op zee broeken kennen. Voor dus al een taakstelling, inclusief revenuen. Het besluit van de minister wordt eind deze maand definitief en gaat ontsluitend de inspraak in. Schiermonnikoog zal hem net samen deel is bij dit besluit. We hebben als regio natuurlijk gezegd, wij kiezen voor de route over Oost, dus dat is via de Eemshaven. En wij kiezen niet voor de route via Schiermonnikoog. Dus het laatste woord is hier nog niet over gesproken.